Lore, jij wilt vooral focussen op ouders van sterrenkinderen. Ja, ik zou graag hebben dat er bijzondere aandacht wordt besteed aan deze ouders. Ouders die uitkijken naar de komst van hun kindje, samen met de familie, samen met iedereen dat je graag ziet. Die hebben het heel zwaar wanneer ze natuurlijk geconfronteerd worden met een zwangerschapsverlies. Dat is eigenlijk niet te omschrijven in woorden als je dat meemaakt in je leven. Er zijn ook heel weinig herinneringen dat je op dat moment dan al hebt, dat je kan koesteren. Vanuit CDMV zijn al wel stappen genomen om mee werk te maken van een humaan wettelijk kader. Maar we willen eigenlijk nog meer inzetten op een menswaardig beleid. We willen zorgen dat er nog meer erkenning komt voor alle ouders van sterrenkinderen, voor hun rouwproces dat zij moeten Ja. doormaken. En kan je daar voorbeelden geven van hoe jullie dat praktisch zouden aanpakken dan? Ja, bijvoorbeeld, ik ben ook in landen schepen van onder andere burgerzaken en begraafplaats. En daar hebben wij een sterretjesweide op onze begraafplaats. En we zouden eigenlijk elke gemeente of in elke stad willen voorzien dat er zo'n sterretjesweide komt. Of eventueel een vlinderboom. Dat het tussen aanhalingstekens een aangename omgeving is waar de mensen tot rust kunnen komen. Waar je je verdriet mee een plaats kan geven. We hebben in landen ook sinds de Wereldlichtjesdag, die altijd in december georganiseerd wordt, waarbij ouders al hun overleden kinderen worden herdacht, of worden herdacht, een digitaal sterrenregister. En dat zouden we eigenlijk ook in elke gemeente willen voorzien, omdat dan geef je ook meer erkenning aan die ouders, hè, ongeacht de zwangerschapsduur. Want dat is een belangrijk facet dat nu nog niet in aanmerking genomen wordt of waar Mhm. nog niet iedereen aan denkt. Sommige zwangerschapsduren zijn heel kort en onder de 140 dagen is er niks voorzien. Dus dat sterrenregister zou daar enorm aan helpen. En je kan dan ook nog andere elementen aanbieden, bijvoorbeeld meer inzetten op rouwbegeleiding, psychologische ondersteuning. Het zijn soms de kleine dingen die een wereld van verschil maken. Wij bieden bijvoorbeeld ook aan dat je als ouder van een stilgeboren kindje ook een boom kan gaan planten in het geboortebos. Net ook om meer omkadering te geven aan dat intens verdriet, om daar rekening mee te houden, om dat Mhm. te erkennen. Dat is natuurlijk enorm belangrijk. Ja. En een soort van rouwverlof ook misschien? Ja, een rouwverlof. En er moet ook nagedacht worden over het kraamgeld, wanneer we dat kunnen toekennen. Dat je op een vroeger moment komt, ook wat je facultatief kan opnemen van zwangerschapsverlof, ook na zo'n stilgeboren kindje. Daar moet allemaal werk van gemaakt worden. Mhm. En psychologische ondersteuning neem ik aan is ook wel Ja, dat hoort ontzettend dan belangrijk, samen maar met dat hoort die er allemaal bij. Ja. Dat hoort samen met die rouwbegeleiding, die psychologische ondersteuning, op al die facetten van die herkenning werken, om natuurlijk te kunnen omgaan met dat intens verdriet als maatschappij. Want we leven niet in een maatschappij dat het zomaar verdwenen moet zijn. We moeten daar blijven op inzetten. Mhm. Dank u wel.